Ik ben een groot stripliefhebber en ik ben een groot liefhebber van de beurzen om die te bezoeken. Ik wilde gewoon weten of het hier mogelijk was. En tot nu toe denk ik dat positief beantwoord kan worden. Sowieso is er een deel stripbeurs. Dus dat houdt in de uitgeverijen, de handelaren die hun nieuwe strips, tweedehands strips verkopen. We hebben een 35 tekenaars en schrijvers die werk signeren, maar waar je bijvoorbeeld ook eens kan staan kijken hoe ze een tekening maken. En niet onbelangrijk, we hebben een hele leuke divisie stormtroopers die hier rondlopen, die echt de boel heel erg opfleuren. Wat trekt u naar dit stripfestival? Gewoon, het is een nieuw stripfestival. Gewoon eens bekijken hoe het hier aan toe gaat. De tekenaars, dat is altijd wel interessant. Dat brengt mij eigenlijk naar hier. Want zo te horen komt u uit België. Daar zijn wel meer stripfestivals dan hier, hè? Ja, België is, dat noemen ze het stripland eigenlijk. Maar Nederland is wel eigenlijk een hele goede weg om het op gaan voor zeker over te nemen van België. We hebben allerlei bijzondere uitgaven bij van Suske en Wiske. Ook een aantal eigen uitgaven van de fameuze fanclub zelf. Items die wel gezocht worden door verzamelaars. Nu, vandaag voor het eerst dit stripfestival in Terneuzen. Wat vindt u ervan? Het is een heel mooi initiatief en ik denk dat het een tijd werd dat er iets gebeurde in Zeeland ook voor stripliefhebbers. Dus ik kan het alleen maar toejuichen. Er is hier vandaag ook het artboek van de Vliegende Hollander. Kun je vertellen wat dat is? Wij hebben eigenlijk aan alle aanwezige auteurs gevraagd om hun visie te geven op de Vliegende Hollander. Dat mocht het klassieke beeld zijn, dat mocht ook een modern beeld zijn of een associatie met het woord. Een aantal daarvan, even uit mijn hoofd 23, hebben daar gehoor aan gegeven en hebben hun tekening opgestuurd. Die hebben wij gebundeld en die zijn hier bij de artiesten en eventueel in de toekomst te koop. Bent u een beetje geslaagd? Goedemiddag. Ik ben geslaagd, ja. Ik heb een aantal reclameuitgaven gekocht en nog een boekje van een lokale tekenaar. Nou, laten we eens even kijken. Ja, laten we eens even zien hoor. Ja, Alexander Neels. Alexander Neels inderdaad. Ja, Uit Terneuzen. Ik kwam inderdaad uit Terneuzen en ik kom zelf ook uit Terneuzen. Dus vandaar dat ik een beetje de lokale ook wil sponsoren natuurlijk. Hè. Dat is toch leuk. Stripfestival in Terneuzen, dat is voor jou een thuiswedstrijd, hè? Ja, geboren en getogen in Terneuzen. Hier opgegroeid en hier is Bert ook ontstaan eigenlijk, mijn hoofdkarakter. Ooit als klein jongetje bedacht. En ja, mooi om hier in Terneuzen dan mijn allereerste album te presenteren. Dus ja, leuk. Bert is een blonde vrijgezel, zoals ik hem noem. En ja, Bert is eigenlijk een hele vrolijke kerel die van alles meemaakt. En, moet om te lachen zijn. Het moet vooral om te lachen zijn, ja. Het zijn ook vooral woordgrappen. Ja. Ja. Nog een strip waar u speciaal voor komt of een tekenaar waar u speciaal voor komt kijken? Eigenlijk ben ik deze keer speciaal voor Romane Molenaar gekomen. Omdat die op de grotere beurzen is dat eigenlijk bijna niet te doen voor er een tekening van te krijgen. En op een kleinere beurs valt dat heel goed mee eigenlijk. Wat vind je van dit stripfestival? Voor het eerst georganiseerd nu in Terneuzen? Heel leuk. Het is heel compact, hè? Maar het is wel wat vrijer in zijn doen en laten, zeg maar. Hè? Op grote beurzen heb ik het toch wel heel erg druk. En hier kan ik even met de fans praten, een babbeltje maken, even interview doen. Dat schiet er ook wel eens bij in. En gewoon even in een iets rustiger tempo ding op papier zetten.